misschien moet ik gewoon in mijn eigen wereld blijven leven en alles een droom houden. Misschien moeten mijn dromen niet uitkomen, want dan blijft het leuk. It's either black or white. It's only live or die. I'm sure I'll stay alive, but not in my mind. It's either good or bad. I'm not happy or sad. Don't see the end between. Nowhere to find. Love me. Mijn 6e droomscenario zou zijn dat ik echt wel een soort grote zalen zou kunnen vullen. Gewoon over heel Europa of Amerika of whatever. Gewoon ergens. Omdat ik wil gewoon kunnen dansen op het podium. Dus dan heb ik een groot podium nodig. Hi, ik ben Naas. Ik maak muziek. Ik hou van schrijven. Ik hou van produceren. Ik hou van zingen. Ik hou van het allemaal. Ik hou gewoon van dingen maken. Ja, de persoon Naas en de artiest Naas zijn echt exact hetzelfde. Er zit letterlijk 0 verschil tussen. Dat vind ik ook erg belangrijk. Ik wil het gevoel hebben dat als ik een impact kan hebben op iemands leven, dat ik dan eerlijk tegen ze ben. En niet dat ik een versie van mezelf ben die niet haalbaar is. Ja, in mijn gezin werd er altijd gezegd van niet praten over je gevoelens, want de wereld is hard en anders denken mensen dat je zwak bent. Dat was de meeste mentaliteit. En dat heeft heel erg met Taped te maken. Daarom had ik ook Taped als eerste track uitgebracht na mijn Bits of Naas EP. Omdat de hele bedoeling van Taped is om jezelf te untapen. Schreeuw gewoon je gevoelens uit. Wat maakt het nou uit als mensen dat irritant vinden? En ik heb ook vaak het gevoel dat als je naar mijn muziek luistert, dan ben je waarschijnlijk niet de gelukkigste. Ik wil gewoon het gevoel geven dat er wel een plek is waar je thuis hoort. Ik heb heel vaak het gevoel dat heel veel nare dingen in de wereld gebeuren omdat mensen gewoon heel veel ego hebben en heel veel macht willen hebben. Terwijl het eigenlijk niet uit hoeft te maken, vind ik. Ik wil nooit het type artiest zijn die alleen maar op de mooie dingen van de wereld focust. Want het is gewoon belangrijk om ook je best te doen om de slechtere dingen naar een iets mooiere kant te brengen. Mijn ouders zeggen dat ik echt al sinds dat ik kon praten al aan het zingen was. En dat ik eigenlijk altijd alles aan het zingen was wat ik zag en wat ik aan het doen was. En toen ik ongeveer 6 werd, toen vond iedereen dat ik veel te veel aan het praten was, dat ik veel te druk was. En toen begon ik dus boekjes te schrijven. En toen werd ik lui, ik had geen zin meer om hele lange boekjes te schrijven. Toen werd het gewoon gedichtjes. Dus toen ik mijn gedichtjes ging voorlezen, klonk het alsof ik aan het zingen was. En toen dacht ik, holy shit. Volgens mij ben ik gewoon muziek aan het maken nu. Toen was ik denk 7 of 8 of zo. En toen was het eigenlijk sindsdien altijd mijn grootste missie om de best mogelijke muzikant te zijn in mijn eigen wereld. Ik hoop dat Naas over 10 jaar heel erg verliefd is en een hond heeft en misschien ook een kat en een hamster en vogels en heel veel dieren gewoon. Ik hoop dat ik gelukkig ben. Ik hoop dat ik mijn draai heb gevonden. Maar of ik echt beroemd wil worden, dat weet ik eigenlijk nog steeds niet. Want elke keer dat het een beetje dichtbij begint te komen, dan wil ik eigenlijk weer weg. En ik hoop gewoon dat ik ooit soort succesvol genoeg word dat ik me gewoon alleen maar kan focussen op kunst maken en nergens concessies voor hoef te doen. Ja, er is echt een soort mega revolutie gebeurd in mijn familie. Ja, over de jaren heen eigenlijk van mijn 16e en ik ben nu 21. Een soort heel langzaam begon het op te bouwen. Dat ze begonnen te accepteren van oké, dit is het gewoon, dit is wat zij gaan doen, there's nothing else. De gedachte dat ik uiteindelijk een vrouw zou moeten worden die gewoon maar moest trouwen met iemand die dan per se van mijn cultuur zou moeten zijn. En dan gewoon maar een hele hoge studie moet zijn, want het moet eervol zijn. Een leven moet hebben die ik niet vet vind, ja, daar ben ik veel te koppig voor. Dat is eigenlijk ook heel erg wat ik de laatste tijd heel erg wil delen. Vooral als ik andere Koerdische of Midden-Oosten of überhaupt mensen met hele conservatieve ouders ontmoet. Dat ik gewoon altijd denk van hey, iedereen zei tegen mij dat het nooit zou veranderen. Dit is gewoon wat het is. But it did. Zelfs mijn ouders die in hun 50 en 60 zitten, hebben nog een levensverandering kunnen ondergaan. En een soort hun kijk op de wereld verandert. En dat is zo inspirerend dat ik soms naar mijn ouders kijk en denk, eigenlijk moet ik ook een beetje iets meer zoals jullie zijn. Gewoon iets meer durven te veranderen. Ik ben super veel bezig met de toekomst. Maar dat is meer omdat ik echt best wel een angstgedreven persoon ben. En ik ben altijd heel erg bang om alles en iedereen kwijt te raken. En dat is ook omdat er was ook een tijd dat
als ik niet heel snel heel succesvol zou worden, dan moest ik ook terug naar school. Weet je, dus dat was ook heel lang voor mij van, oh, het moet nu allemaal, want als ik het niet nu doe, dan ga ik het allemaal verliezen en dan ga ik weer terug naar dat leven waar ik zo niet van hield. Maar dat is gewoon niet meer zo, weet je. Dit is nu gewoon hoe ik leef. Maar ik heb toch altijd van, ik wil dit zo graag. En met dit bedoel ik wil gewoon zo graag voor altijd muziek kunnen blijven maken zonder angst.